Wel, hallo. Welkom hier in Schtrucklaunt. Het is vandaag een zeer schöne dag. Maar du hast een grote storm wat komt. Ik kan nog maar groot van die wat hier. Morgen zal die afhangen. We reden vielleicht van 12 zal sneeuw of vielleicht nog meer. So, ik hoop dat dat. Ons fehlt zeer nood. Maar immerhin van die wil ik wat merken. Dat zijn een soort Enchiladas van Hühnerfleisch, Backfleisch, Chicken Breast. Dat is met süra Schmont gemerkt. Dat geht sich so, wat is nuttig eigentlich. Wow. Wacht een beetje. Ik wil dat wel merken. Ik vertel dat laatst een vriend en hij zei, wow, maar niks van süra Schmont. Wat je wordt, we hebben je mal den merken. En dan krijg je dat bezorgen. En wie weet, dat mocht hem vielleicht gefallen. Ik heb het laatst bij mijn Altenheim gemerkt en ik wil hem zeggen, ik schmeckt dat dus zeer schön. So, ik wil dat van jou merken. Het eerste waar we, en er steht als die Tortillas typen, waar we de zelfs merken. Ik heb me van een zeer fijne Tortillas gekauft. Mijn broer die had zo'n. Die heeft nog een, ik weet niet of hij die verkijken wil, maar wij die worden vrij, wie weet. En we gaan, ik weet die wijzen, en waar we de Tortillas worden arrieren, en dan willen we die bakken, en dan willen we dat even eruit merken. So. Dat zijn een soort enchiladas, die worden dan Schtrucklaunt Enchiladas merken. So. Nu wil ik weten wat we gebruiken ten tortillas merken, dat eerste. Oké, wil ik mal weten wat we hier alles hebben. Hier hebben we dan de zeer fijne tortillaspraat. Ik wil je weten wat dat schafft. Hier hebben we 1 koffer witted meel. 1 cup all-purpose flour. En hier hebben we 3 koffer maseca. We hebben van die gele karnmeel gekauft. En we hebben 3 koffer van dit en 1 koffer wittermeel. En dan hier hebben we 2,5 koffer warm water. 2,5 cups of warm water. So, nu willen we dicht maken. Oké, hier hebben we de kom. Hier hebben we dit gele maseca. Hier hebben we het witte meel. Zodat hier alle neer, een klein beetje daar hier. En dan doen we 2,5 koffer warm water hinein. 2,5 cups warm water. 1, 2, en half. En nu willen we dicht maken. Waar we dat zachtjes kneden. En dan als we eenmaal dicht gemaakt hebben, dan wordt het nog 3 minuten kneden. En dan is dit dicht eruit. Ik weet weten wat die dicht is eruit is. Kijk maar, nu hebben we hier 3 minuten gekneed. Dit is een beetje bakerig. Zeer fijn. Nu ons de heen waschen, dan we bolletjes maken. En dan willen we tortillas maken. Oké, dan nemen we een plastic lus, dan snijden we ons die op. Die willen we dan gebruiken om tortillas maken, door waschen dat den deeg, dat die niet aan de praat aanbakken. We're gonna cut up a plastic bag. We're gonna use to make our tortillas so that the dough won't stick, you'll see. Oké, dan zijn we nu eruit om tortillas maken. Het eerste wat ik doe is, ik bespray dat plastic een klein beetje met zo'n bakspray. Dan bakt dat niet aan, dat brukt niet hier dat smol bis aan water. En dan maken we een boltje en dan praten we onze tortillas, check je mal. Scharf bloos, zeer fijn met deze machine. En dan maar een beetje zacht de tortillas te lospelen. The first time we spray the plastic with a little bit of cooking spray. And as you can see, it works very nicely. Yes, en dan willen we de boltjes, den deeg al als het staat, zijn de boltjes maken en dan door de zijde zijn, dat we de tortillas bakken. En dit is een linksje ook een rechtje, dus je zien kan. Aan beide zijden hebben we een handeltje, hebben we opmerken en toemerken, dus het veelt. Zeer fijne praat. En nu willen we tortillas bakken. Ja, en zoals ik den deeg geëiereerd, dat schmeckt niet zo zeer in elkaar, dat niet ganz in de meel, so dat zijn zeer schöne tortillas. Doe, kijk mal, wanneer je zo fijn oppuffen, dan weet je, dan heb je dat raar gedaan. If they pop up like this, you know you did something right. Nu kijk maar. Hij heeft 22 tortillas gegeven. Zeer schöne tortillas. Die hebben we dan nu vorig. Woehoe! Oké, voor zo'n mensen wat er Hühnerfleisch eruit gaan, goud, dat brok je dat, maar zo'n wat het niet gaan, we worden hier dan met Hühnerfleisch maken. Ja, hier hebben we een klein beetje olivenoil.
Dan hebben we hier wat we naam bakvlees. Woehoe, wow, dat staat hier goed broden. Nou, wou dat broden te onze enchiladas. Maar wij hebben hondsbroden gehad, of honds gebakt, en die hebben vlees in je home. Dan brok je dat. If you have leftover chicken, use that. And if not, we'll just cook up some chicken breast. Goed, check hem al. Nu wou dit goed broden en dan van door weer. Zoals je zien kan, we hebben dat heinenvlees nu goed. En daar hebben we 3 Zippeln 2 sneden. Hier hebben we 14 chesnick, 4 cloves garlic, 3 medium onions. And nu willen we deze pan heet maken. Gonna heat up the pan and fry up the onions. Nu willen we de Zippeln hier zeer fijn bruin broden. Het eerste wat we willen doen is nu willen we de Zippeln, 3 Zippeln, 3 onions. Woehoe! Nu willen we zeer fijn bruin broden. Dat zou eerst het 4 nog hoog gaan. Dus hier maar aanreren. Yes, ik leid de Zippeln zijn meest goed. Kijk hem op. Now what we doen is dan doen we dat chesnick te maken. We'll add the garlic. For another minute or 2. Under 2 minuten. Wat je dat chesnick is retten kan. Dan is dit klaar. Till you can smell the garlic. Woohoo! Ik geloof deze Zippeln zijn eruit. Check them out. Oh. Perfect. Okay, nu hebben we het heinenvlees, waar we dat zeer fijn snijden is en met zeer, straks is dit. Nou willen we afhangen enchiladas te maken. Toch, kijk maar. Dit is dit de weer draaien. Zoals ik zei, waar je goed het heinenvlees gaan, brok je dat is dit op. Toch, kijk maar. Zeer fijn, waar alles is staat. Hier wil ik wijzen wat we gebruiken om onze enchiladas enrieren. Hier hebben we onze bruine Zippeln en chesnick, sauteed onions en garlic. Hier hebben we ons heinenvlees, chicken meat. Hier hebben we wat we naam taco spice. Ik wil je een beeld checken, dan kan je dat zien. En wij dit niet gaan, ik wil je nog een recept geven wat je kan enrieren en je kan zo'n spice gebruiken, als je blijven, wat er wordt schijn schmecken. Hier hebben we dan Käse, wat we naam Butterkäse oder dat is een cheddar marble, dat naam zich marble cheese op Engels. Je kan zo'n Käse gebruiken als je wil, mozzarella of whatever, want je schijn dietschen Käse aan gebruik je dat. Dat schmeckt nog schijner. En hier hebben we dan wat we naam süra Schmont, sour cream, crema agria. Nu willen we dat alles uitproberen. Ja, dit is dat taco spice waar ik van reden doe. Dat kan je hem stuk kopen. En wanneer je niet taco spice hebt, dan rij je zijn dit taub. Wat immer je dan hebt, rij je taub. Nou, dan willen we nu maar de enchiladas eten. Het eerste wat we doen is dat heinenvlees hier kan nemen. Dus ik zei, waar je weet blijft dat heinenvlees hebben, dat kuhenvlees brok je dat. En dan hier Zippeln doen we dan zoveel als we dan blijven. We hebben hier een beetje vlees te veel. Dan wordt van ongeveer 1,5 Zippel, 1,5 onions door. Dat vlees liep het meer en er zijn aan mijn Konie niet te veel Zippeln. En dan Käse, zoals we dan blijven, van ongeveer door. Vlees liep het meer door. En dan doen we wat we naam taco spice. Ik wil je nog apart een beeld wijzen dat je dat met dichter erbij zijn kan. En er staat zout, brok we dit. Taco spice. En dan doen we hier süra Schmont maken. Mensen zeggen, maar dat wat je er maar zo zuur smaken. Nee, dat smaakt niet zo zeer zuur. Je geloven. Nu wou dat tegenieren. En dan wat nog veel dan liep als je mooier. Door nog wat je met zo'n fijne dikke smaak aan. Dus waar je moet wel een beetje woefelen merken. Ja. En waar je leven dan maar nog met mijn Käse maken doe je dat. En dan nog met mijn Zippeln velen doe je dat. Want dit is al een beetje van ongeveer wat immer je leven schijn smaakt. En de süra Schmont, dat schoot niks niet. Ja. En nu wou dat tegenieren, ik wil zeggen.
En dan smaakt je dat best, want een beetje meer zout en spijs fehlt. Dan doe je nog maar een beetje van dit te maken. Bij mijn hand die worden een beetje fijn dat hier niet kijkt hem op. Dat schaffen die onze fijn vaste pakken zeierschein. Karakter staat. Daarom zal wordt dit laat ik meer. Dat is een vielleicht wat te zijn, een halve liter vielleicht van ongeveer. Door een naam. En wanneer die dat niet gleichen, dan niks te veel, dan doe je een beetje weniger. Aber nachher dann, weil das mit dort nicht nehmen, dann sind die nicht so sehr dreig. Die worden fijn hier, nou wil ik niet weten wat we dan het nächste worden doen. Daar willen we enchiladas met de top rollen en dan de bakken. En weet je wat, ik heb fijn geriet, ik heb de seppen daar allemaal geriet. Zij schijnen naar smaak geraten, want er fehlt, wat ze echt worden nog een beetje peper maken. Dan keep het maar dollar spicy is. Je kan ook nog chilipulver maken wat je wil. Dan smaak je dat, want een beetje meer zout fehlt, dan doe je een beetje meer zo'n taco spices dit. Die worden een type meer taco spice maken. En dan wordt het tegen hier. En ik laat dan eerst dat eruit. Ik had al gesmaakt. Dat een type meer taco spice nemen door. Nu is dat eruit. En dan wordt je weten wat de nächste stap is. Oh, dat wordt van der Basis in de ovenkast gegeven. Okay, dat is dan nu tijd om enchiladas maken. We gaan hier een beetje spray, waar we de pan een klein beetje uitsprayen, dat die niet voor ombakken. Spray the pan a little bit with cooking spray. Dan hebben we onze frisse tortillas. Nu willen we ons die vol maken en de pan de ganz vol vliegen. Here we have our fresh tortillas. Now we're gonna make our enchiladas. Ik laat het wat zeer fijn doen. Zo wie dat er nog wel zeer fijn uitgekomen, zo wie daar nog niet durft te hingen die eruit schmieden. Doe, kijk mal. Nu hebben we hier 20 Stück rein. Hier ist eine Plot mit 4 Tenen und hier haben wir noch einmal 6 Stück Beeren. Und diese Woche kriegst du das abfrieren. Dann nachher kann ich das fertig merken. Und diese Woche dann von der Tonkas rein merken. Ich will Ihnen wissen, wie das schafft. Okay, dann habe ich noch einmal so ein Ding voll Sour Cream nehmen, so ein sürer Schmont. Crema agria. Dann da war er mit so einem Taco Spice zu nehmen. Bei uns wird schmecken, weil es salzig genug ist und spicy genug. War das hier fein degraderen. You mix the sour cream with the taco spice. But you don't is goed is. Nou wordt je wezen wat we dit worden brokken. Die mochten vielleicht blijven houden, met al die zure Schmont, dat wordt alles sehr zuur schmecken, wat je pot, want dat is alles fijn goed is. Dat wordt je verveeren, waarschijnlijk dat wordt smaken. Maar is krakkerij. Nog helemaal een klein beetje. Rijd dat zo fijn aan. Wat je dat is krakkerij is. Nou wordt je wezen wat we met dat doen. Okay, en kijk mal. We hebben hier nu 2, 4, 6, 7, 14 Stück. En deze, die worden we dan, tja, nu smeren we die ganz onion. Kijk maar dit. En krijg ze start. En dan fijn leer, een fijne schichten opsmeren. Rondom. En dan, deze plotvol, die wordt afvrieren. Dan nachher gaan we die opdeven en dan bakken we die. En dan wanneer het eenmaal ganz sterk gebakt is. Dan wat we dan doen is dan doen we de keizen op. Dan nog eenmaal een beetje derg gaan door. Kijk maar. Deze plot, die worden we afvrieren. Die hebben we eerst tijd eruit waar we dan jas af of whatever. Dan deven we die op en dan nu wordt je weten wat we met deze doen. Dit worden we dan van de tonkas gaan. Nu wordt dit. Hier zit ook zo schmotten op. En dan willen we den oven ophetten op 350 graden. Dan wordt dit van een halve stunde zo durchhetten. Ja. En dan wordt je weten wat we dan doen. Dan doen we hier nog thuis even en dan helemaal durchhetten. En daar willen we ovenkast eten. Ja, kijk maar. Smaakt nul zijn. Ja, kijk maar. Deze hebben we hier nu besmeerd met zo'n. Waar het hier met plastic zo staat even. En dan willen we den afvrieren. Ja, krak zo. En dan sta je eruit.
Wenn wir Gas haben, dann härten wir den durch. Und dann dauert noch Käse ab und dann einmal abhärten. Dann haben wir Ungas. Du, check mal. Und das, was wir dann von der Warrant Ungas haben. Wuhu! Okay, nu haben wir den Ofen hier abgehärtet bei 350 Grad Fahrenheit. Nu wollen wir das hier taudagen mit so einem blanken Papier. So dass nicht uitdrehen wird. Von ungefähr eine halbe Stunde oder 44 Minuten. Und dann wollen wir den Käse noch ab. Und dann einmal steckt 54 Minuten, bis der Käse verschmolzen ist. Und da will wir Ovenkost eten. Okay, nu hast du das hier eine halbe Stunde gebacken, auf 350 Grad, check das mal dort. Und da wollen wir hier nu noch Käse ab. En wat je niet zijn Käse haben ist das, dat naast ik Marble, dan doe je anderen Käse. Zo'n Käse ist hier anleggen, dat is goed neer. Du krijgt ze stok. En dan worden we dat nu nog eenmaal stek 10-15 minuten in de oven nemen. Wat dat fijn versmolten is, de Käse. En daar wordt ik wezen wat dat zit. Woehoe! Wow, nu kijk hem al. Nu kijk hem al. Nu hebben we dat gebakken, wat de Käse zeer fijn versmolten is. Nu werden we zien wat dat wordt smaken. Ik weet wat dat smaakt, ik heb hem al gehad. Kijk hem al, nu wat dat hier is. Oh, dat zit niet al perfect, maar kijk hem al, kraakt is dat. Wow, dit hier nog een beetje neer. Nou, de scenerie waar we zien een beetje afbrengen. Ik wil je zeggen, dat smaakt zeer fijn. Ja. Krak zo. Ik wil je er van dichtbij wijzen. Ik wil het niet van de fijn smaken. En wat nog zeer fijn smaken dat is. Je broodende Mexikanische Ries, vielleicht noch ein bisschen schobeln. Und bei Emmerhahn, nicht checkt mal. Ich habe das Eier gehört. Das schmeckt sehr schön. Ich gucke die gleichen dort. Wollte ich das nochmal von dich beweisen. Ja. Ich gucke die mir an der Enchiladas auch. Die schmecken sehr schön. So. Wenn schon alt Paste hier. Gottes sehen en dan reden we het nächste Mal. Dankeschön en reden we het nächste Mal.